Sportieve bedrijvigheid op het Adelante-terrein in Hoensbroek dinsdagavond. Team Jumbo-Visma hield daar een wielertraining voor de jeugd. Ik zag het staan en ik dacht van wow, dit kan niet waar zijn. Ik dacht eerst van Tom Dumoulin, alle favorieten. Maar ik dacht al, die komt denk ik niet. Nee, Tom Dumoulin was er niet, maar wel iemand van de Team Visma Academy. Vanuit Team Jumbo-Visma zijn we de Team Jumbo-Visma Academy opgestart met als doel om meer jongeren op de fiets te krijgen. En met deze open trainingen bieden we een vrijblijvend en flexibel aanbod voor jongeren die het leuk vinden om de sport eens een keer te proberen. Dus op deze manier maken jongeren kennis met de wielersport. We gaan 1 rondje rijden, kom dan even naar me toe. In Hoensbroek legt trainer Jasper Ierik de grondbeginselen van het wielrennen uit. Hoe ze moeten remmen, hoe ze moeten schakelen. We gaan aan het einde van de training ook wat bochten rijden. Hoe rij je in een groep? Ik zet dadelijk een parcoursje uit waar ze op kunnen oefenen met pionnen. Dus dan zo leren ze toch kennis maken met het wielrennen. De training is bedoeld van 12 tot 17 jaar. En is eigenlijk voor iedereen bedoeld. Ook al heb je al een racefiets, je kunt meedoen. Ook heb je nog nooit op een racefiets gezeten, zo kan eigenlijk iedereen gewoon meedoen. Ik heb ook geleerd om te schakelen. Ik heb weer zo'n BMX gereden. Vond ik wel fijn. Ja, het is wel een stukje anders, dunnere wielen. Dus dat heb ik al geleerd. De deelnemers aan de training worden toch al stiekem kritisch bekeken. Want wie weet, wellicht draait de nieuwe Tom Dumoulin hier in Hoensbroek vanavond al zijn eerste rondjes. Je ziet toch wel hoe ze op de fiets zitten, dat ze daar toch wel aandacht voor hebben. En sommigen merk je gewoon dat ze eigenlijk die power in de benen hebben. Maar sommigen die zijn het ook gewoon leuk om wat te fietsen. En die zijn natuurlijk ook gewoon van hartstikke welkom. En natuurlijk zou het heel erg gaaf zijn als je mij over 5 jaar nog eens vraagt. En ik kan vertellen dat er een van deze jongeren wellicht in ons development team fietst. Ja, dat is wel een stip op de horizon.